Some love the desert. Some love the sea. I am a desert woman. The desert lives in me. Maar zou die mevrouw Cactus dan ook hier wonen? Wordt die spreuken vergeten? Heerlijk, hè, zo'n ouderwetse deurbel. Goeiedag, mevrouw. Goeiedag. Hi, Bas. Ja, Onderweg. ik dacht het al, deze dag niet. Die stonden een keer voor de deur. Ja, en waarom doe je dat? Ja, omdat ik net het beeldgoed heb begaan. Dat is pas net. Ja. Dan zien we snel. Dat zit heel snel. Of je zit voor de Big Bag gekomen, dat voor aan het werk is. Ja, dat was het. Oh, goed. De big Bag. Ja. Je ziet Marcelle. Ja. Mag ik Marcelle zeggen? Ja, dat mag. Ja, ja mag. Ja. Ik vond de spreuk zo mooi over de desertwoman. Ja, dat ben ik. Dat besteeg. Dat is, ik noem dat mijn evenbeeld. Ja. Mijn man en ik verkopen al 33 jaar af en toe in de Verenigde Staten, Aha. in de desert. Dus we nemen de rugzak met, we dekken het op en dan vervliegen, pakken een auto en dan gaan we lopen. Death Valley? Oog. Oog. Ja. Wat is er leuk aan lopen door een woestijn? Dan kun je ze niet tegen. Ah! Dan kun je ze alleen zichzelf tegen. En als ze dan niet goed met door de deur, een eind door komt, dan is het een probleem. Maar gelukkig hebben we dezelfde afwijking. En we zijn, Dus die enorme zak zand voor de deur is ook wel weer toepasselijk. Nee, het is geen zak zand. Ik heb ik ben net 80 geworden, dus ik heb voor mijn leeftijd... Dank u. En voor mijn leeftijd eigenlijk veel te veel op mijn showers genomen. En vorig jaar heb ik een hele zware rukblessure gehad. Toen kon ik dus niks doen. En mijn man heeft een hele hoop zelf gedaan. We doen alles in de tuin en in het huis, alles zelf. En toen had hij moeten wachten. En ik was eigenlijk niet veel meer doen, omdat je hem niet kon helpen. Vandaar dat dat is blijven staan sinds het vorig jaar. Dus eigenlijk kind je wel wat helpende handjes gebroken. Ik zou zeggen... Speelt hij moeten moeien. Nee, Maar wat zit er dan wel in? dezelfde grind. Ah, grind. Kijk, wat van de andere kant, daar is hij begos en het nieuwe grind besteld. En hij heeft de oude grind doodgehaald, omdat er heel veel onkruid tussen zit. En verspuiten niet. Dus we hebben van de oude deurdurpels hebben we voor een zeef gemaakt, wie goudzoekers doen. Alleen het godder. En dan zeven we al het grind op. En Wat een stel avonturiers ziet je. Zeker. Mijn man is geboren in Remuntje, alle twee trouwens. Ja. En ik ben opgegroeid op een bovenhuis en ik wist dus helemaal niks. Over een tuin niet. We hebben alles zelf geleerd. Alles uitgegraven. De tekeningen gemaakt. Alles zelf geplant. En begaaien. Nog steeds. Ik ben zo blij dat je grind hebt gebroken en geen tegels. Dat zijn we niet zo first In verband met dat het water fijn weg kan in de grond en zo. Ja. En dat het riool niet overloopt. Ja. Kijk wat we gedaan hebben is ook aan de voorkant zussen dan een klein muurtje met steen. Maar daarachter ligt overal drainagebuis. Kijk. Dat zussen allemaal niet. Er ligt overal een soort doek onder. Anti-worteldoek, maar dan niet uit plastic. Het is een soort vilt. En dat vilt vergeet niet. Dat ligt er al 33 jaar. En als we het schoonmaken, dan spuiten we het schoon en dan gebruiken we het weer. Ondanks de lichamelijke ongemakken, Marcelle, maakt ze op mij totaal niet de indruk van een 80-jarige. Nee, daar kan ik niks aan doen. Daar kan ik niks aan doen. Wat is uw geheim? Bezig blijven. Nieuwsgierig blijven. Vragen. En dat heb ik sinds klein kind al gehad. Nieuwsgierig blijven. Ja, nieuwsgierig. Vrouw om in hart. Ja. Ik heb dat namelijk ook, die afwijking. Dat weet ik. Dus we zien het niet iedere keer, maar af en toe dan vallen we in de televisie. We hebben meestal geen tijd om televisie te kijken. Zo tegen op 1, dan is het jongens verstoppen met werk even gewoon even zitten. Je zit altijd aan het knommelen.
Ik schilder en schreef. En eigenlijk doe ik alles. Mijn man heeft precies hetzelfde. Sinds hij gepensioneerd is er een favoriete kok geworden. Dus we hebben het heel erg nog wel eens zin. Geweldig. Hoe lang zit je samen? Binnen 54 jaar. Mensen? En natuurlijk leer ik kennen met carnaval. Hè. Zo wil iemand. Ja. Kers op de taart. Elkaar leren kennen met hoe weet ze nog wie het verkleed wordt? We hebben ons leren kennen met carnaval wie de sneeuw zo hoog lag. Ja. En toen was ik weet niet meer wat ik aan had, maar in ieder geval, ik had geen schoenen aan om door de sneeuw te lopen. Dus hij droeg mij op de poekel, van de ik kroeg naar de ander. Oh, man. Wat een verhalen. Ja. Ik probeer weer te... 1970 dus? Ja. Wauw. Toen was ik al op deze wereld, maar nog maar net. Ja. Toen wist ik nog geen wat carnaval hoor. En we zijn er echt met de paplepel hebben we wat in gekregen. En we zijn altijd hebben carnaval gevierd. Tot een bepaald moment, toen stierf iemand in de familie. En dat was eigenlijk net een week voor de carnaval. Toen zijn we eigenlijk nooit meer gegaan. Maar we hebben een hele tijd in Meers gewoond. En dan was het 's morgens vroeg, om 7:30, waren we opgetut. En geschilderd, gesminkt. En dan stapten we in de trein. En dan reden we naar Remun. En dan zaten we dat de gezette lezen. En de mensen keken ons aan van, wat rare luus, morgens vroeg al. En dan gingen we naar de kroeg van Willems. Toen het heette Willem II zijn. En dus morgens om 10:00 ging dan de kroeg open. En dan kost iedereen zijn ek door. Bovenop de bojaar. Veel niet, maar... Och, dat deed jullie. Die kostte toch gewoon een soort van improvisatietheatertje, hè? Ja. En van de voor gingen we... Ja, we hebben 10 jaar in Amsterdam gewoond. En van daaruit gingen we iedere keer dus naar Remun met de carnaval. Dat was... Ik heb het ene keer niet gedaan, dus zag mijn baas... Ik wil dich nooit meer zien met de carnaval. Was ze niet te gemeten? Nee, ik zo te janken. Oh. Ik denk van, wat is dit nu? Toen zit er nog gang. Ik zeg, het is maandag, het is nog 1 dag. Dat kan ik niet doen. Ja. Snoep je nog wel eens van de vastelovend? We liggen altijd op de bank om te kijken naar de laatste dagen van hier in Gulpen. Maar we gewoon voor de rest helemaal niet. We zijn geen kroeglopers. Nee. Ja. Dus behalve een butenton bestond er ook zoiets als een butenbiljart? In Remun wel. Café Willems. Vraag het maar eens een keer aan onze generatie. Dat was een begrip? Dat was een begrip. Binnen- en buiten Remun? Ja. Cool. Ja. Hey, en die avontuurlijke reizen, hè, waarvan ze zegt van, ja, mine man... Tij heeft dezelfde afwijking als ik. Als ze door een woestijntjes wandelen, moesten ze zich goed voorbereiden. Denk ik dan. Ja, we hebben alle twee een goede rugzak. Hij heeft een rugzak vol met meer dan 5 liter water. Ik neem dan een boterham en een banaan en een appel met. En we hebben altijd de papieren bios. Die willen we niet kwijt. En de camera op de boek en dan lopen we. Totdat we eigenlijk geen water meer hebben, dan moeten we terug. Dan moeten we terug naar de auto. En dan verzorgen we wel altijd dat we een motel hebben waar we een goed bed hebben en een badkamer. En that's it. Maar iedereen zegt van, waarom neem je geen camper? Waarom rijd je daar niet met? Dan mogen ze niet met van het asfalt aan. Dat kunnen we niet op die heel klein weegjes. Nee. En we zijn, dat ik al dingen metgemaakt en ik denk van, ai, als dat me goed gaat. Geef eens een voorbeeld. Nou, ik weet niet of je... dat moet wel. Als er een goede fotograaf bij je is, dan kennen ze de foto's van de weef in het zuidwesten van, laat ik zeggen, in Utah. Uh-huh. En dat gaat zo. Het ziet vuurrood uit, rood-oranje. En daar kunnen 10 mensen per dag mogen daar naar binnen met een ticket. Het kost maar $5 om binnen te komen, maar ze willen het gebied gewoon intact houden. Mm-hmm. Je wilde geen McDonald's daar. en via internet... Het heeft geen zin als er maar 10 nu komen. Nee, die redden het toch niet. 10 mensen mogen via internet inschrijven en die mogen dan naar binnen. Dan krijgen ze een ticket en dan kan ze gewoon lopen. Er is eigenlijk geen instructies. Tegenwoordig heel klein fotootjes. En dan moest ze gewoon lopen op de goede gok.
En de eerste keer dat we dat gedaan hebben, toen liepen we tegen medewerkers van de Bureau of Land Management aan. Heel aardige lui. Hebben we met gekwek. En nee, hebben we het op de omgeving gelegd. Dus we zijn 2 uur lopen gegaan. Verdwaald. En toen liepen we door. En op een gegeven moment dan begint ze te zeggen, want het wordt 3, 4 uur waar ze toen van het strak verder donker is. En toen zijn we omgedraaid. En op een gegeven moment dachten we, hier waren we de straks niet. Dus we zijn omhoog gelopen, een heuvel op, nog rotsen op. En op een gegeven moment was het over. Ik wist er voor de snel over zoten. En ze hebben gezegd, levenskundig zoeken, de GPS werkt niet, de telefoon werkt niet, er zit heel veel ijzer in de grond tussen. Oh my god.